Hallo YouTube, ik ben het weer, ik ben Tim en ik ga vandaag een Minecraft Play starten. Zoals jullie misschien al weten over Kerbal Space Program, ik kan helaas, de video wordt er te lang voor, dus helaas. Ja, ik vind het ook heel erg vervelend. Dus ja, Minecraft Play, deze aflevering wordt niet al te lang. Ik ga gewoon even een beginnetje maken. Ja, klein beginnetje. Houthakken, plek zoeken. Dus deze video is ongeveer 6 minuten schat ik. Ja. Dus zoals jullie misschien al gekeken hebben, een update Kerbal Space Program. Ja, echt heel zonde. Maar ja, kunnen we nou even niet zo heel veel aan doen. Ach ja, die dingen gebeuren nou eenmaal. Dat is dus dat. Nou, wat gaan we eerst doen in Minecraft? Even een tent. Wat? Nee. Hallo? Huh? Dit? Glitch. Oh, look. Oh, kom op. Not. Dat is wel waar ik ga een mooie instelling. Even zetten met VPS. Clutch off. Short. Of dat nou minder laag? Jezus. Oké, zo zie je zoek worden of kunnen. En wat kan ik dus voor mijn computer heeft zien? Eigenlijk via een laptop, want ik doe dit via een laptop. Maar dat maakt niet zo uit. Deze laptop is aardig goed, hij moet het gewoon aan kunnen houden. Oké, eindelijk. Worden. Ja, steeds gedaan. Dat hoop ik. Ja, eindelijk. Ja. Geen zin in echt. Is dat dus hier ook zo gedaan? Oké. Wow, ik kan alweer de laptop vandaan doen. Nou, kijk, krijg je deze. Dit wat is nou? Ik zet hem zo voort en dan eigenlijk de episode hier. Ik denk al zou ik deze episode altijd lang. En ik heb weer een Minecraft mooi. Ik zie van die lekker vandaan komt. Ik vind toch een recording sessie. Ja. Die lijkt me wel erg sterk. In ieder geval, dit was episode 1 van Minecraft. En die volgende video kun je zien in de volgende video. Later.